Ik ben Aniek, ik woon in Oostburg en zit op het Swing College. We zijn nu op weg naar Knokken naar het Schartbord Theater. En wat gaat er daar gebeuren? Daar is een poëziefeest en ik ben een van de 9 finalisten met mijn gedicht. En hoe is dat gekomen dat je een gedicht geschreven hebt? Wij kregen een opdracht voor Nederlands dat we een gedicht moesten schrijven. En dat heb ik gedaan, dus ik heb hem ingeleverd. En dan kregen we hem terug met aanpassingen. Dus ik heb die aanpassingen ook gebruikt en terug ingeleverd. En toen is die doorgestuurd naar Knokken en daarna kreeg ik te horen dat ik een van de 9 finalisten was. En wat was het onderwerp? Gekke wereld. En wat heb je geschreven over die gekke wereld? Dat er veel oorlog is en dat je zuinig moet zijn op de aarde, omdat er veel milieuvervuiling is. Is dat iets wat je bezighoudt? Een beetje wel, ja. Dit jaar was het thema Gekke Wereld. En er zijn heel veel inschrijvingen binnengekomen, zowel uit de lagere school als de middelbare school. In het totaal meer dan 750 inschrijvingen en daaruit zijn er 18 laureaten geselecteerd. Akkers. Akkers vol met graan, mais, aardappelen, prei en dan een huis. Zee. Meeuwen die razen, eten dat verdwijnt, gier in de wind en golven die woest zijn. Mist. Zie niks voor me, zie niks achter me, zie niks links, zie niks rechts. Woest heen en weer geduwd en zie weer niks. De wereld is als een grote toverbal. Hij draait rond en rond in het heelal. 'S Morgens komt de zon bij ons steeds op. Aan de andere kant van de wereld gaat hij dan op slot. Er leven heel veel mensen op de aarde. Dat maakt hem van veel waarde. In het midden van onze wereldbol zit een grote magmaton. Dus wees zuinig op de aarde en laat hem in zijn waarde. Dit is wat ik denk van onze planeet. Het is maar dat je het even weet. Maar het is ook heel tof om te zien wat er allemaal in een gedicht zit, door dat even over te geven aan een theatermaker. Een theatermaker en een auteur. En als je die samenzet met een muzikale duizendpoot, dan komen daar zeer mooie dingen van. Graag jullie applaus voor Frank Adam en Simon de Kuiper. Gekke wereld, Daniek Brakman. De wereld is als een grote toverbal. Hij draait rond en rond in het heelal. 'S Morgens komt de zon bij ons steeds op. Aan de andere kant van de wereld gaat hij dan op slot. Er leven heel veel mensen op de aarde. Dat maakt hem van heel veel waarde. In het midden van onze wereldbol zit een grote magmaton. Dus wees zuinig op de aarde en laat hem in zijn waarde. Dit is wat ik denk van onze planeet. Het is maar dat je het even weet. Dank u.